Yo mensen, welkom bij deze nieuwe aflevering van Tuin. Heb ik eindelijk iRack. Ja. Als je dus wil zien hoe ik deze download, zeg het in de reacties, het is leuk. Maar, deze keer gaan wij servers voor MCP doen. Dus, een minigame, ik zet de IP's misschien in de descriptie. Dus, laten we beginnen. Minecraft. Oké, nou, we beginnen. Ik ga een keer Build Battle doen, ja. Dat is gewoon leuk. Helemaal mooi. Volgens mij is de server groter geworden, want de vorige keer duurde het echt niet zo lang. Welkom. Dag eens van YOLO in mijn bagels in. I don't give a fuck. Trouwens. Kan het ook lekker. Oké, server snelheid. Fuck. Shit, ik heb gesteld. Ik moet het ook maken. Nee, is niet. Kut Minecraft. Sorry daarvoor het verschil. Deze. Ik ben best Minecraft. Lifeboat SG. Ik ga gewoon een potje Hunger Games doen. Wat jullie willen zien kun je in de reacties zeggen. Misschien kan ik GTA downloaden of zo. Dit doet het niet. Oké, die doet het. Fijn, is dan netwerk. Laat. Er is een restaurant, maar dat lukt dus niet. Dus PW1 is er. Nou hoort hij het. Yes! Oh! Jee. Doet hij het? Yes! Hier staat mijn zombie. Die komt zo. Die staat. Blokken kan hij ook een keer doen. Moet je in een reactie zetten. Ga ik niet zomaar doen. Deze keer gaan we natuurlijk Build Battle doen. Dat is echt mijn favoriete. Ik vind het super leuk. Ja. Zo. Oh, zullen we een parcoursje doen? Ja, ik ben zo slecht in parcours. Oh, lag. Ik mag het parcours niet doen. Why? Fuck, lag. Fuck jullie. Jullie zijn niet lief. Nou, ik wil dit wel graag doen. Ik wil maar proberen parcours skills te hebben. Fuck, was dat? Even. Schiet op. Oké, ik ben dood. Ja, niet dood, maar ik bedoel van... Een planeet? What the pip? Hoe moeten wij een planeet gaan bouwen? Oké, jongens, we gaan een planeet proberen te bouwen. Kom op. Ik heb niet veel tijd, dus... Een complete planeet te bouwen in ieder geval. Ik heb wel wat tijd, maar... In ieder geval een hele complete planeet. Ook maar klein maken. Ik ga hem mooi maken.
Oh, wat zou hier eigenlijk allemaal... Wat lijkt allemaal op een planeet, jongen? Wat zou dat op lijken? Dit misschien, denk ik. Gewoon omdat, kijk, het is mooi, vind ik. Het is best mooi. Zo. En onder. Onder dan één zo. Is het mooi? Fuck, ik kan niks zeggen tegen jullie. Dus help mij. In de comments. Hoe moet ik dingen... Oh shit, nog 3 minuten. Nog 3 minuten. En ik ben nog ineens op de helft. Fuck. Fuck. Ik ben vandaag in een schaalspuitje. Ik ben niet zo blij met deze server. Geef me ook zo weinig minuten, hè? Waarom? Waarom geeft u mij zo'n weinig minuten? Waarom niet meer? Waarom geeft meneer mij niet meer minuten? Ik heb nog 22 minuten om een hele complete planeet te bouwen. Hoe moet ik dat uit gaan vlekken? Je moet het handelen. Oké, ik geef toe. Het voor mezelf vind ik het dit best mooi uitzien. Vind ik zelf, hè. Ik weet niet hoe jullie het vinden. Lijkt op een kleine planeet. Dus... 2 minuten? Dude. Are you fucking kidding me? Are you fucking kidding me? Nee, dat is niet aardig. Nee, de server is deze keer niet zo lief tegen mij. Dus ben ik ook niet lief tegen de server. Ja. Bam. Fuck de server. Kijken. Dit vind ik op een planeet lijken. Ja? Nou, dat was goed. Poep. Is dit mooi? Is dit mooi? Ik snap het zelf ook niet meer. Misschien... Ja? Ja? Ik had geen dorst! Ik had geen dorst! Ja, dat lijkt toch op een planeet, jongen. Ik vind dat... Oh yes, ik heb het net gehaald. Jongen, yes! Oké, even kijken. Die fucking naapert. Hier. Ok. Fucking naapert. Super! Ik vind hem echt super. Kijk dan. At the moon. Dit is mooi, ja. En daar kan dit mee rond. Wow. Die is echt zo... Nee, die vind ik goed. Oké, wauw. Wie noemt zich zo? En what the fuck? Oh ja, die plan. Ok. Wauw. Poep. Sorry hoor. Gast, dit noem je toch niet... Dit noem je toch geen dingen? Nou.
Dit noem je geen... Fuck you. Poep. Dit noem je geen planeet. Poep. Alsnog poep. What the fuck? Ja, what the fuck, hè? The fuck? Ook. Ik geef hem een ook. Wat is daar bovenop überhaupt? Jij, poep. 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 Dit is nog geen eens af, jongen. Dit is nog geen eens af. Wie noemt het? Fuck. Oh. Kut. Piep. No. No. Nee. Dit snap ik zo niet, hè. Ja. Top. Dat was de video. Dat was het.